Gas ook en de echo! Ik heb de echo, echo, echo van Vasseloven in de kop. En met de echo, echo, echo begon ik met slopen en stond ik weer op. En de echo, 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 de echoot echt non-stop. Dit doet me in de oren en gaat me in de kop. De Vasselovens echo, hulp me op. Wat bossen vuur en nog een stappen niet vergeten. Eten. Want kijk de tap gaan als de rondje wordt geropen. Open. Nu vind ik het gaan niet ergens shotjes weg te tikken. Ikke. Wat denkt ze merken als ze wakker was, ze kunt nu wie een boei. Oei. Ik heb de echo van Vasseloven in de kop. En met de echo, doorgon ik met slopen en stond ik met op. En de echo, de echo echt non-stop. Dit doet me in de oren en gaat me in de kop. De Vasselovens echo, hulp me op. Wat roepen werelden 11 dagen nog oktober? Over. En wat geven we als het weer carnaval is? Alles. Maar luister nou die kamerij als ze wil steppen. Appen. Wat roepen dames op de zitting, maar de stippers tot besloot. Ik heb de echo van Vasseloven in de kop. En met de echo, doorgon ik met slopen en stond ik met op. En de echo, de echo echt non-stop. Dit doet me in de oren en gaat me in de kop. De Vasselovens echo, hulp me op. Dit ze het zelf echt niet meer, wordt dan de echo kier op kier. Dan kent ze met 10 Vasselovens voor te rijk. Echt. Ik echo bijstand zoene zwets. En soms dat dolle kwads en klets. Maar de echo minder gaan is slecht. Ik heb de echo van Vasseloven in de kop. En met de echo, doorgon ik met sloppen en stond ik weer op. En de echo, de echo echt non-stop. Dit doet me in de oren en gaat me in de kop. De Vasselovens echo, hulp me op. Wat jij nog steeg op dinsdagochtend door de laatste keer al af. Wacht niet op later, anders later eerder is er voor niks. Wacht is er de goed gemist, moed en dans, maar niet alleen maar centen. Geniet, verzamel schoenmomenten, die vol het Vasseloven, leef in het moment. Dit gaat en maakt de zeer van de hoger 11%. Wacht niet op later, anders later eerder is er voor niks. Wacht is er de goed gemist. Eigen kinderen voorzien, dat is een levensles. Blut een dag, heb een ziel opvaren, alles stress. Neem altijd maar van meer geleerd is als de toekomst kwiet. Of vlug of laat is het zoiets. Wacht niet op later, anders later eerder is er voor niks. Wacht is er de goed gemist, brood en dans, maar niet alleen maar centen. Geniet, verzamel schoenmomenten, die vol het Vasselovend leven in het moment. Je gaat en maakt de
wees niet bang, vol erin neemt soms een gek besloeg. Pakken was het pakken kind, dan kriegt ze nooit geen spiet. Want vroeg of laat is het zoiets. Wacht niet op later, want als later eerder is ze voor niks gewacht, is ze de goed gemist. Boos en dans, maar niet alleen maar centen. Geniet, verzamel schoenmomenten. Die volgt vastlovend leven in het moment. Je gaat ze maar plezier, kan op horen, 11%. Wacht niet op later, want als later eerder is ze voor niks gewacht, is ze de goed gemist. Smaakzoele herinneringen, wat vanavond niet maar zingen. Maak een zoen verleden, door te leven, te leven, te leven in het heden. Yolo, yolo, wacht niet op later, want als later eerder is ze voor niks gewacht, is ze de moed gemist. Boos en dans, maar niet alleen maar centen. Geniet, verzamel schoenmomenten. Die volgt vastlovend leven in het moment. Geef gas en maak plezier, kan op horen, 11%. Wacht niet op later, want als later eerder is ze voor niks gewacht, is ze de moed gemist. Is ze voor niks gewacht, is ze de moed gemist. Geweldig mannen, geweldig. Ik zou zeggen, kom even deze gang op. André, heb je dat ooit zo gepresteerd op water? Met een lijn water drinken en toch zo goed zingen? Ik kan water lekker zien, hè? Water kan zeker lekker Heerlijk. zien. Wat een sfeer, jongens. Oh, Ja, geweldig. lekker. Ongelooflijk. André, 9e op het LVK. Ongelooflijk, wat een prestatie, hè? Ja, Peter, laat ik het zo zeggen. 2 jaar geleden is het onmogelijke gebeurd. We kwamen in het LVK, in echt. Ja. En ja, vorig jaar tot de halve finale kunnen komen. En nu hebben we dat feestje weer met mogen maken. En zo beleven we dat ook. Ik bedoel, Het is geweldig. wij stonden tussen die grote jongens. En ja, wij doen er leuk met. Linker rijtje, dus... Oh, over 3 jaar stond hij tussen u. Dan, Waarschijnlijk zeggen die dan, we stonden achter die Oud Prins, hè? ja, met hoeveel man zie je als je compleet ziet? Ah, ja, dat moeten we er even bij vermelden. We zijn normaal met 20 man. Onze leadzanger Job en tekstschrijver is helaas gevallen door corona. Ja, helaas. Ook Fred is er niet bij door corona. Missen we verder iemand? Nee, voor de rest hebben we En toch kosten we aan het zingen, het kost we totaal Nee, niet merken. merken, hè? nee. Oh, Jury, onze Jury is er mee. André, maar Ja. toch aan het zingen kost het totaal niet merken. Ging goed, hartstikke goed. Dus, Ja, we hebben goede vervangers, hè? ja, dat weet ik zeker. Kijk, dat is de tweede lijn wat nou voor aan staat, hè? En wie is de hotste? Wie is de hotste? We hebben ze nooitste. Waarom vroeg ze dat, Ik denk Peter? Gratje. Dat mogen ze toch waarderen, mensen die dat doen. Geweldig toch? En de jongste? Kijk, dat uitrijdt dan onze naam, hè? Prins en Oud-Prinsen. Kijk, oh. Oud. We hebben eind misschien een beetje een vraagje van... Jij hebt ooit een prinses gehad bij je zoek, maar mocht je ook meedoen met de oud-prinsen? Nee. Oh, dat Nee, ook niet. dat is een bij jou stelling in, dat jij het niet. Nee, dat is niet bedoeld in. Die kan niet meer overdrinken, hè? Als we op tour zijn en zo. hè. Dat is niet voor te horen, toch? Nee, Nee, maar nee. dit jaar ook een groot succes. Er zien wel een aantal mensen die zeggen van... Wat zien die te gaan zien zingen over echo? Echo. Maar, Ja, maar dat waren- Echt goed, hè? Kijk, Echel profiteert volop met, hebben we ons nummer. En ja, laat ik het zo zeggen, qua sponsoring is dat nou bijna opgelost. hè. Nee, dat snap ik goed. André, nog heel kort. Wat staat er op het programma nog met deze dagen? Ja, laat ik zo zeggen, wij Noord-LVK, Noord-CMC-finale zijn er enorm veel aanvragen gekomen. Als ze er overal ja tegen zee is, dan hebben we geen carnaval meer in de Gersook. Dat willen we niet. We zijn ook nog verbonden aan onze vereniging, CV de Graasvreters, hoe heel veel een functie hebben. Dus we willen de carnaval in Gersook in Ieren gooien. En in principe blokken we maar 1 of 2 dagen af en dan gaan we er ook voor. Nou, dat is maandag bijvoorbeeld. Gaan we overdag, gaan we paard. Bus gehuurd en dan maken we een tour tot in Sint-Juist toe. En dat hebben we 2 jaar geleden ook mogen beleven en dat gaan we nou nog een keer doen. Oh, dat is toch geweldig. En Dat je is ziet prachtig. al een Beringen geweest, dat over van naam. Dus In wat dat Beringen betreft- zijn we al geweest in een geweldige kroeg op de Hoek. Of heet die café alweer? Nee, café. Het Hukske, hè? De naam, Ja, ja. de naam mogen we niet noemen. Nou, Daarom dat zei wil ik, je vind ik op reclame, een hoek. Zeg jongens, en werd je al op straat herkend? Wat bleef? Werd je al op straat herkend? Weer op straat herkend.
Misschien als we dit pakje aan hebben. Ik Maar weet zo het niet. Ja. Oh, heerlijk. Maar als we dit aan hebben wel. Nee, Ja. maar Ja. je mocht er gewoon echt trots op zien wat je presteert. En ik zie het Zie wel. met meer Deupkes, met allemaal die oude prinsen die van allerlei leuke liedjes maken. Dat is geweldige reclame voor de Vastenoven. Dus gang vooral zo door. En we hopen dat we geen keer aantreffen als LVK winnaars nog. Ik denk echt, ik denk echt, en dat is ook een compliment richting PNM, dat het oorspronkelijk is ontstaan. Maar als je zus wat PNM hier aflevert, ja, dan stonden er 3 in de finale. Nou goed, we kunnen niet allemaal eerste weren, dat mogen duidelijk zien, maar dan moest er vooral trots op zien dat ze er wel bij is.